Hoor de muziek alweer, dames en heren, van de firma Koopmans uit Elim. Vijfde groep hengsten. Ze komen gezamenlijk weer in de kooi. Zo dadelijk zullen we kijken welke hengsten uitgenodigd worden voor de derde bezichtiging die morgen zal plaatsvinden. Hier op de hengstenkeuring van het KFPS. Feestelijk jaar, 140 jaar KFPS. Wat zijn de Friese paarden, dames en heren, populair over de hele wereld. We hebben ook een geweldig jaar gehad in 2018. En als hoogtepunt al die voorstellingen van de Stormruiter. Wat was het een succes. En we hopen ook vanavond weer een mooie avond mee te blijven bij de Frisian Proms. Vanavond de eerste uitvoering, morgenavond de tweede. Morgen natuurlijk ook weer een interessante dag met vele interessante clinics. Ook aangespannen rubrieken. En op vrijdag dan gaan we ook om 9 uur van start. Morgen eerste finale van de Frisian Talent Cup. Dus ook morgen weer een interessant programma. We hopen dat u met velen ook de vrijdag van de hengstenkeuring van het KFPS komt bezoeken. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van onze vijfde groep. We beginnen met 119. Het is een hengst die goed in het model staat. Met een mooi gevormde hals. Heeft in zijn manier van draven veel houding, veel spronggebruik. Maar in zijn manier van galopperen, meer opwaartser moeten galopperen en meer schoudervrijheid kunnen tonen in de manier van draven zou erbij. Daarom gaat hij niet mee naar de derde bezichtiging. ' 123 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. ' 128 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging.
131 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Nummer 132 krijgt ook een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Uitslag van 135. Hengst met de jeugdige opdruk. Correct van bouw. Ietsje zware halsaanzetting. Gaat niet mee de derde bezichtiging. Omdat het achterbeen wat directer onder het lichaam geplaatst kan worden, zou moeten worden. En meer vrijheid, schoudervrijheid kunnen tonen. En ook aan de hand. Compenseert dat niet. Gaat niet mee naar de derde bezichtiging. 136 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Nummer 158 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. En nummer 162 krijgt ook een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Mooie groep van 7 hengsten, dames en heren, die we terugzien uit groep 5 in de derde bezichtiging. Ik herhaal de nummers nog even, staan ook weer op het scherm. 123, 128, 131, 132, 136, 158 en 162. Third inspection for the numbers 123, 128, 131, 132, 136, 158 en 162. Sichtung Nummer 3 für 123, 128, 131, 132, 136, 158, 162. Troisième inspection pour le numéro 123, 128, 131, 132, 136, 158 et 162. Gaan we naar groep 6.
Die een opwachting maken in de tweede bezichtiging. We gaan eens kijken welke hengsten toegevoegd worden aan de derde bezichtiging die morgen zal plaatsvinden. Tot nu toe hebben 26 hengsten in die derde bezichtiging. Daar komen ze weer binnen. Prachtig jaar 2019. 140 jaar Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek. En dan gaan we naar de uitslag. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van de zesde groep. We beginnen met nummer 163. Een hengst die zeer fraai in het model staat. Een mooie voorhand. Goed van bouw. En in zijn manier van beweging zouden we graag meer functionaliteit willen zien. Met name in de oprichting. En met name ook het achterbeen wat flits eronder gezet kan worden. Gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Dan de uitslag van nummer 178. Een hengst die iets ruimer gelijnd kan kunnen zijn. Met een fraaie voorhand, mooie halsvorm. Het paard heeft ook een ruime galop met techniek. Maar we missen de nodige oprichting en de gedragenheid om hem mee te nemen naar de volgende derde bezichtiging. Gaat niet mee. Uitslag van nummer 179. Een paard, hengst, die iets opgerichter gebouwd had kunnen zijn. Dus ook mist wat de jeugdige opdruk. Wel een mooie halsvorm, maar sprekend is zijn voorhand. Veel rasuitdrukking. Hij stapt voldoende, maar in zijn manier van beweging zouden we meer opwaarts willen zien. En ook meer geslotenheid. Gaat niet mee naar de volgende bezichtiging. De uitslag van nummer 182 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Nummer 188 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Uitslag van nummer 191. Een hengst die een mooie bovenlijn heeft, goed gelijnd is. Zou iets meer jeugdige uitstraling kunnen hebben. En gaat niet mee, met name vanwege het gebruik van het achterbeen. Dat zou flitsen onder de massa gezet moeten worden.
komt van heel erg ver. Ondanks zijn goede fokwaarden gaat deze hengst niet mee naar de derde bezichtiging. Een uitslag van nummer 192. Hengst een fraai model. Hengst dat ook heel gemakkelijk galoppeert. Veel buiging in het spronggewicht heeft. Maar zou meer in verbinding moeten beweging. En er ook meer opwaarts moeten beweging. De fokkerij compenseert daarin te weinig. Gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Nummer 202 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Dat betekent, dames en heren, dat we weer 4 hengsten erbij kunnen doen voor de derde bezichtiging. Komen nu op een totaal van 30 hengsten. En u ziet al geselecteerd voor morgen zijn catalogus nummer 182, 188, 201 en 202. Third inspection for 182, 188, 201 and 202.